Welkom bij Topnames iedere week, iedere dinsdagavond vanuit Freedom Lab vanuit Amsterdam. Vorige week, Steken, hadden wij hier te gast Kees Links. Ja. De man die de grondlegger, een van de grondleggers van de wifi. En hij uitvinder, zei, ja, uitvinder. Weet je, dus hij loopt over straat, ziet het signaaltje, het tekentje, het symbooltje van wifi en denkt dan van ja, dat is van mij. We hebben hier eigenlijk, vind ik, wel een vergelijkbare man. Weet je, Taco Carlier, de Van Moof fiets. Jij bent iemand, jij rijdt door de... Jij komt hier aan fietsen vanavond en je ziet twee fietsen die jij zelf hebt gemaakt. Weet je, hoe is dat? Alleen dat al. Ja, je continu geconfronteerd wordt met iets wat je zelf gemaakt hebt. Ja, ik wil niet met Wifi vergelijken met Kees, maar ik vind, dat gevoel is dat bent nooit. Dat is nog steeds extreem cool. En natuurlijk ben je in Amsterdam een klein beetje gewend, maar als ik dan in Rotterdam zie je al iets minder. En als ik er dan één zie, dan zit ik direct, ja. Yeah. En nou, als je dan in New York komt of een keer in Azië of en je ziet er één, dan is het nog, dat is een fantastisch moment. dat lijkt mij ook. Ja, ik vind het leuk. Maar jullie zijn vernieuwers op het gebied van fietsen. Je zou kunnen zeggen een eeuwenoud concept. Hoe zijn jullie begonnen en waarom zijn jullie begonnen? Ja, er kwam van alles bij elkaar, maar de allereerste fundament was dat wij het fantastisch vonden om in Amsterdam naar ons werk te fietsen. Langs die grachten en een grote blije bende. En dat Amsterdamse fietsen, of eigenlijk het Nederlandse fietsen, en daarmee bedoel ik de fiets gebruiken als transportmiddel. Dus niet lekker zondagmiddag door het park zoals de Amerikanen doen, maar gewoon de fiets gebruiken als transportmiddel. Dat willen wij over heel de wereld verspreiden. En dat is eigenlijk het zoals het begonnen is. Maar je dacht dus, de fiets zoals we die kennen is daar niet goed genoeg voor. Er moet iets aan gebeuren. Nee, en we dachten, hoe kunnen we inderdaad de fiets naar combineren met innovatie. En op die manier de fiets verbeteren, zodat mensen in heel de wereld makkelijker gaan fietsen. Dus dan waren dan de onderwerpen waar je aan stoorde? Ja, gaan we dus barrières wegnemen. Nou, een van de allerbelangrijkste waar we mee begonnen zijn is veiligheid. Dus de verlichting verbeteren, integreren. En een van de... Voor wie hem niet kent, er staat er hierheen. Dat ding, ja, dus de verlichting zit geïntegreerd in het frame. Helemaal in het begin hadden we een zonne-energie. Dat werkte niet goed. Dus daarna, 2 jaar later, hebben we met Philips het systeem ontwikkeld wat we nu nog steeds hebben. En dus veilig geïntegreerde verlichting. Toen kwam het hele... de hele tijd dat we ons heel erg gefocust hebben op robuustheid. Dus niet te zwaar, maar wel heel robuust op dat vlak. Dus dat betekent dat je gewoon zonder zorgen een paar jaar met die fiets door de stad kunt fietsen. En dat je ook zijn stoeprandje op of af moet. Ja, sinds een jaar of twee zitten we heel erg op het thema anti-diefstal. Dus we hebben veiligheid en robuustheid is nu is af. In Amsterdam is dat het grootste, zou je kunnen zeggen, daar ben je begonnen, is dat best wel een groot thema. Is een enorm thema. Maar is dat ook in andere... Ik heb wel eens het gevoel dat er zijn hier meer fietsen, maar dan wordt hier volgens mij ook meer gejat dan... Nee, het is wereldwijd. Het is in New York, Parijs, Berlijn, allemaal net zo erg. Waar het niet is, is in Taiwan en Japan. Azië, daar is het minder. Indonesië, Thailand weet ik niet, maar die regio, Taiwan, Japan, is het echt veel minder. Hey, en hoe lossen jullie dat op? Ja, wat we dus gaan doen zijn sinds... 3 jaar geleden kwam het op de markt in beta-versie. En sinds september leveren de Electrified S en de Smartbike S uit. En dat zijn fietsen die hebben een GSM-tracking. Dus ze hebben een Vodafone-data-connectie in de fiets. Dus een simkaart. Een simkaart in de fiets plus een Bluetooth-connectie. En met die combinatie kunnen we fietsen terugvinden. En dat doen we nu sinds een... op kleine schaal sinds 2 jaar. Sinds... Een half jaar op wat grotere schaal hebben we een team van bike hunters. En die gaan de fietsendieven achterna. En dat werkt dus als volgt. Dus als je de fiets is dus verbonden met een app. Ja. Als de fiets gestolen is, dan meld je de fiets als gestolen in de app. Op dat moment gaat er vanuit onze servers een signaal naar de fiets.
dan stopt bij de elektrische fiets stopt de motor met werken. De verlichting doet het niet meer, het slot doet het niet meer en hij begint dus zijn positie te verzenden op dat moment, yep, door te zenden. Nou, en dan gaat dus bij ons een grote alarmbel af en dan gaan onze bikehunters... Die zitten op fietsen, die gaan ook op jullie fietsen. Ja, in Amsterdam wel. Ja. In New York, overal waar we een winkel hebben doen we het zelf. Ik heb wel eens een videootje over gezien. Ja, New York, Amsterdam, Berlijn, Taipei. Maar die mensen heb je gewoon in dienst? Ja, dat zijn wij zelf. Die zijn niet fulltime, maar bikehunter. In Amsterdam hebben we een fulltime bikehunter. Ben jij bikehunter? Ik ben zeker bikehunter. Bikehunter is het leukste er is. Maar wat gebeurt er dan? Ik moet ook de boel temperen op kantoor. Maar wat gebeurt er dan? Want het is toch dan gaan we dus, is het niet ook een partij? Gaan we de positie bekijken. Nou, daar worden we steeds beter in. Want we hebben geen GPS. Dat hebben we in de allereerste modellen. Van de simkaart. Ja, simkaart. Ja. Dus daar worden we steeds beter in. Dan gaan we allemaal achter de computer zitten. Analyseren waar wij denken dat die staan. En dan gaan we daarheen naar een grote zender. En die kan de Bluetooth opvangen. Dan fietsen we door de buurt rondjes tot we hem hebben. En dat is zo mooi. Dat is alsof je Pokémon's aan het jagen bent, maar dan op echte fietsen. Ja, ja. En soms gaan we op reis. Zoals 3 weken geleden, misschien 5, ik weet het niet. Maar zijn we naar Casablanca geweest. Daar hadden we er een staan. En ik niet zelf, helaas. Ik mocht niet mee van mijn vriendin. Ik was net, die was aan het bevallen. Die was aan het bevallen, ja. Altijd smoesjes, hè. Mijn collega, die ging erachteraan. En dat was een fiets, die was in Parijs gestolen. We waren eigenlijk in Parijs verschrikkelijk. Dan hadden we er... op een gegeven moment waren er in 1 week bijna 5 gestolen. Echt gek van. En 3 daarvan waren via Molenbeek naar Casablanca gegaan. Nou, wij naar Molenbeek eerst. Ook een bikehunter. En die inderdaad, die heeft daar de fiets uit de vrachtwagen. Die stond al in de vrachtwagen klaar om naar Casablanca vervoerd te worden. Die zegt tegen de politie, daar staat mijn fiets. En de politie zegt, ja, dag. Ja. En daar stond hij ook. Fiets van de vrachtwagen lag er nog 12 gestolen fietsen naast. Dus die hebben ze terug kunnen nemen. Ook die was dus op weg naar Casablanca. Nou, we hadden ook nog één Casablanca één staan, dus wij naar Casablanca. En proberen die fiets daar te... Ja, maar wat jullie natuurlijk willen doen, is jullie willen zorgen, althans, dat is mijn conclusie uit je verhaal wat je nu vertelt, dat je het zo moeilijk maakt voor dieven, dat die gewoon, zodra die hier van boven zien staan, denken, nou... Laat maar. Nou, ja, geen nut. Ja, dat. Wij hebben niet de illusie dat... Het is natuurlijk leuk, dat bikehunten, maar je wil eigenlijk jouw potentiële klanten het vertrouwen geven, dat als jij van boven koopt, die wordt of hij wordt niet gejat, en als hij wel gejat wordt, dan krijg je hem terug. Ja, dat garanderen we ook. Bij de smartbike is het nu zo, als die gestolen wordt, dan krijgen wij 2 weken om hem terug te vinden. Als we hem niet terug kunnen vinden, krijg je een nieuwe, garandeerd. Eerst 2 jaar, ja? 2 jaar lang. Zo. Ja, maar het gaat om een veel groter thema. Want het is inderdaad irritant als je fiets gestolen wordt. Maar het is fietsendiefstal is de nummer 1 reden dat heel Amsterdam, of half Amsterdam, rondrijdt op oude brikken. Ja, en niemand durft te investeren in een fiets. En dat is eigenlijk best een probleem. Want daardoor kopen mensen fietsen bij de bouwmarkt, die vervolgens na een half jaar weer weggegooid worden. Omdat ze de wielen krom zijn, weet ik veel. Dus het is een afvalprobleem. Maar het is ook, als je een oude fiets hebt, dan ga je een bedenkje wel 2 keer als je een keer naar Haarlem moet. Want dat lukt niet op een brik. Maar als je wel een goede fiets hebt, nou, dan rij je in het weekend even naar Haarlem heen en weer, bij wijze van spreken. Dus ja, wij denken, als we fietsendiefstal op kunnen lossen, dat mensen durven investeren in een betere fiets. En daardoor minder afval ontstaat en meer mensen en mensen nog meer gaan fietsen. En als bonus krijg je dan ook nog dat... Nou, dat vergeet ik even. Maar er is ook nog een bonus. Ja, de bonus komt sowieso. Ja, ja, de bonus is dat je het fietsen stallingprobleem oplost. Want de gemeente Amsterdam die blijft maar fietswrakken weg. Ja, ik was daar laatst bij de aanvak. Ja. Ja, dat is verschrikkelijk. Dat is een gebied. 100.000 fietsen. Ja. Maar goed, er staan echt. En die komen mensen gewoon niet ophalen. Want het is een brik. Dus precies. Waarom zou je. En ver weg. Weet je, als een taxi naar. Dan is daar geen tram. Je kunt er helemaal niet komen. En een taxi naar die opslag daar is duurder dan een nieuwe brik. Ja. Ja. Dus door fietsendiefstal op te lossen, gaan mensen betere fietsen kopen, gaan ze meer fietsen, gaan er ook meer mensen fietsen. Dus op die manier tillen we het fietsen naar een hoger... Tot zover snap ik het. En nou loop jij op die dag, zit je, want dat is je broer, je zit over WeHips. Ja, ik heb het bedrijf opgericht in 2009. Tot zover broer. Snap ik het, want dan loop je met je broer over de gracht, denk je, wow, dit is gaaf, we gaan innoveren op fietsen. En dan
kom je in een traject van productontwikkeling. Ja. En dat is het moeilijkste wat er is. Ja, klopt. Meestal mislukt dat. Ja. Wat kun je ons een beetje meenemen in hoe dat is en wat voor problemen je tegenkomt als je gewoon een fysiek product wil maken van prototype of van een idee via prototype tot aan iets wat gewoon de distributie in kan? Wij hebben heel veel software, dat is een ander verhaal. Ja. Hoe het begint is, we hebben een team van ontwerpers en samen met ons bedenken we dus ideeën. Ik denk dat daar nog wel op software. Ik denk dat het eigenlijk het ontwerpen van software niet zo heel veel verschilt van het ontwerpen van hardware. Het mooie is, het komt ook steeds dichter bij elkaar. Want we hebben eigenlijk al de... Het is rapid prototyping. De hele digitalisering is al in een stroomversnelling geweest. Die krijg je nu ook in de productontwikkeling. Dat zijn we aan, ik denk dat we aan het begin van die versnelling staan. Dat we echt een nieuwe manier krijgen van ontwikkelen, van produceren. En ik denk dat nou, dat een revolutie toe, wat wordt te komen. Nou, dat is bijvoorbeeld, ik denk dat de oude autofabrikanten kansloos zijn tegenover Tesla. Ik denk dat we over 15 jaar, dat we compleet een nieuwe... Nee, 15, het gaat wat langzamer in de productie. Over 25 jaar hebben we compleet nieuwe autofabrikanten. En ik denk dat dat bijvoorbeeld als je in de ruimtevaart ontwikkelt, dat je ook daar ziet hoe SpaceX, hoe die gaan ten opzichte van NASA. Door een compleet nieuwe manier van ontwikkelen. Ja. Inderdaad, rapid prototyping. Maar leg dat ook even uit, hè? Want we hebben hier de neiging om snel begrippen voor... Maar zit nu niet iemand te kijken en die heeft een bedrijf wat al heel lang runt, waar hij gewoon spullen maakt zoals hij altijd gedaan heeft. Ja. Hoe gaat dat veranderen en hoe moet je daarin Dat gaat er komen nieuwe machines. Dat is natuurlijk het 3D-printen wordt steeds beter. Maar je hebt ook het lasercutten. Dus met een laser dingen uit metaal of plastic snijden. En... vacuümvormachines. Er komen steeds meer machines. Daar wordt het kleinschaliger. Waardoor eigenlijk iedereen op zijn bureau dat soort machines kan kopen. En kan beginnen met ontwikkelen. Met kleine series maken. Met prototypes maken. En daardoor kun je veel sneller ontwikkelen. En heb je daar niet meer die resources voor nodig. Die vroeger... Voordat je dan Mercedes. Een fiets kon maken, dan hou het even bij fietsen. Ja, ik denk dat 20 jaar geleden was je als startend bedrijf kansloos tegenover de grote partijen, Giant, Merida, de wereldwijde fietsconglomeraten. Had je geen schijn van kans. Maar door de veranderende manier van productie ontstaan er kansen voor ondernemers om die grote partijen hun positie aan te vallen. Maak dat eens concreet hoe dat dan bij jullie ging. Want jullie zijn in 2009 begonnen, dat is heel kort geleden. Dat betekent bijvoorbeeld dat de productontwikkeling, dat wij hebben op kantoor printers staan, lasercutters staan. Dus wij kunnen heel snel dingen ontwikkelen en die gaan testen. Dus het gaat dan om onderdelen of nieuwe... Precies, bijvoorbeeld onderdelen, maar ook bijvoorbeeld de elektronica in de fiets. Dus wat we nu allemaal aan het ontwikkelen zijn, printplaten met daarop die aansturing van die motor, die verlichting, die connectivity die ik net beschreef. Die je van afstand kunt uitzetten. Ik denk dat je dat 20, 30 jaar geleden moet ontwikkelen, dat je hele hoge aanvangskosten had. Tegenwoordig heb je bedrijfjes waar je gewoon jouw printplaat ontworpen in je eigen software. En kan elke, laten we zeggen, handige student van de HTS, kun je aannemen, gaat die printplaat ontwerpen. Je stuurt eentje op naar een bedrijf, weet ik veel, in India. En een dag later heb je met UPS een prototype en kun je gaan testen. Nou, vervolgens maak je 20 fietsen. En als je dan denkt, hey, dit werkt en dit gaat lopen, dan kun je dat... Gaan opschalen weer met andere partijen. En zo hebben jullie het ook echt gedaan als iteratief proces waarbij je telkens... Absoluut. Ja, de eerste, onze ontwerpers zitten gewoon constant te 3D-printen en prototypes te bouwen in al die nieuwe technologieën. Maar het heeft ook te maken met met de software die steeds beter is geworden. Dus dat die hele fiets in 3D in dat schema maar staat. Toch, en daardoor dat je een aanpassing kunt maken. Goed, dat is het hele ontwerpproces. Maar toch, dan moet je op een gegeven moment in productie. En dan word je succesvol. Want jullie zijn best succesvol. Er rijden inmiddels heel wat. Hoeveel rijden rond wereldwijd? Ja, ik denk
60.000, 70.000. Nou, ja. 60.000, 70.000 fietsen maken, die moeten allemaal van dezelfde goede kwaliteit zijn. Alle spaken moeten vastzitten. Ja. Hoe krijg je dat in godsnaam voor elkaar? Ja, dat is dan ouderwets. Gewoon fabrieken, leveranciers. Ja, wij zijn, om dat goed voor elkaar te krijgen, is mijn broer 3 jaar na de oprichting naar Taiwan verhuisd. Die woont dus daar. En okay. Die heeft daar het hele... Daar zit dus de productontwikkeling en de inkoop. Ik wil niet zeggen dat alle goederen daar vandaan komen. Daar wordt het in elkaar gezet. Wordt het georganiseerd. Nee, het wordt weer geassembleerd in Nederland, in Utrecht. Okay. Ja, dus, maar daar wordt het georganiseerd, omdat daar heel veel jonge jongens zitten met verstand van kwaliteitscontrole, inkoop, productie, sourcing, expeditie. Maar is hij ook met die reden naar Taiwan verhuisd? Ja. Dat komt omdat de hele wereldwijde fietsenindustrie zit eigenlijk in Taiwan. Dus daar zitten alle toeleveranciers. Ja. En wij zijn inderdaad de hele fiets gaan herontwikkelen op een hele... we hebben het de hard way gedaan. Want in het oude model van de fietsindustrie koop je eigenlijk alle onderdelen in. En assembleer je dat tot een fiets. Dat is eigenlijk wat de huidige fabrikanten doen. Wij zijn eigenlijk gezegd, nee, we willen alle onderdelen geschikt maken voor in de stad. Om echt betere stadsfietsen te maken. Dus je bent echt vanaf scratch ben je opnieuw precies, gaan ik denk tekenen. Als je nu kijkt, het zadel, de handvatten, de complete verlichting dus, het geïntegreerde slot, de kettingkast. Dat zijn allemaal onderdelen die wij zelf helemaal in eigen huis ontwikkeld hebben. Vanaf het begin tot waar het nu is. Behalve de wielen eigenlijk en de versnellingsnaaf, daar hebben we ons nog nooit aan gevraagd. Ja. Maar dat is nog gewoon standaard. De rest is allemaal... Ik zie aan je dat je vingers juichen. Ja, die naven, dat zijn natuurlijk... Maar, dus wij... in Taiwan gebeurt het allemaal. En wij ontwikkelen dat niet helemaal zelf. Dat doen we altijd samen met een partij. Dus wij gaan dan bijvoorbeeld naar een kettingkastfabrikant. Ze zeggen, nou, wij denken dat dit... Hij begint trouwens te knipperen. Ja, dat is er wat aan? Moet je naar huis of wat? Nee. Ja. Dan ligt mijn telefoon vlakbij. Het is nu zo, als je naar je fiets toe komt lopen... en dan ziet hij via je bluetooth... Zegt hij gewoon hallo. Hij gaat hij van het slot. Ja, hij gaat aan. En bij de Electrified gaan dan ook de lampen aan. Dat is echt wel een leuk... Ja, dat is mooi, gezellig. Ja. En ook nog handig, als je uit de kroeg komt, dan zie je waar je fiets, zeker. Je fiets staat. Zeker. Ja. Ja. Maar goed, we zijn dus daar naartoe verhuisd, omdat we samen willen werken met al die partijen. En die zitten nou eenmaal daar. Daar gaat het ook het produceren wat makkelijker. We doen het een beetje op de manier waarop Apple en Foxconn werken. Dus Apple ontwerpt alles. Ja. Apple... is ook eigenaar van de octrooien, zit ook heel erg betrokken bij de productie. Er zijn altijd heel veel Apple-medewerkers bij Foxconn. Wij werken met dergelijke partijen die dus productiepartijen, assemblagepartijen, die dus in opdracht van ons, VanMoof, assembleren. Ja. En op dat moment is ons team daarbij om direct aan de band de kwaliteitscontrole te doen. Maar dat maakt het dus mogelijk, dat soort partijen zijn, om relatief snel op te schalen, zonder dat je hoeft te investeren in complete fabrieken. Geef een indruk, hoe duur is zo'n fiets? Een VanMoof begint bij €600 en de Electrified is op dit moment volgens mij €2600. Ja, dus. Wat ik nou fascinerend vind in dit tijdperk van digitalisering en disruption, we hebben altijd hier allemaal start-ups aan tafel en het is meestal software, zei je net ook al. Dan loop jij met je broer over de gracht en dan kom je op het onzalige idee dat je denkt, die fietsen, dat moet toch beter kunnen. En, ja. En dan ga je erover nadenken en denk je, ja, zo'n fiets, ja, wat kan je er nou beter aan doen? Het zijn 2 wielen en een zadel en een stuur. En, denk je, we kunnen ook iets makkelijks doen, een appje gaan bouwen. En nee, jullie beslissen, wij gaan... Ik heb dat... Heb je toen nooit getwijfeld van waar beginnen we aan? Ja, zeker. Ja, ik wist dat het een verhaal van 10 jaar zou worden om dit... En jullie achtergrond is ook zo, jullie komen uit het... We zijn eigenlijk allebei industrieel ontwerper. Ja, precies. Dus was voor jullie ook duidelijk. We hadden daarvoor al een bedrijf, 7-8 jaar, waar wij ook dingen ontwikkelden. Daar werd echt vanaf de prilste begin geleerd. Echt eerste prototypes samen op zolder in elkaar draaien. Met z'n tweetjes, uren sleutelen, schroeven. Totdat het af was.
Dat hebben we 7-8 jaar gedaan, totdat het bedrijf een beetje stond. Toen hebben we daar iemand voor aangenomen en toen zijn wij eigenlijk ons op VanMoof gaan richten. Met name omdat we ons echt wilden wat we wilden. En dat hadden we vanaf dat moment eigenlijk, dat was wat we al zeker wisten. We wilden echt gaan ontwikkelen in alle facetten, product ontwikkelen voor de fiets. Om het, omdat we de fiets een mooi product vonden. En dat wilden we, daar wilden we al ons, wat we eigenlijk geleerd hadden in het verleden, toepassen. Dus zowel mechanica als elektronica, als software, als een user interface. Eigenlijk zat toen al het idee waar het nu is, zat toen al erin. Al wisten we nog niet precies waar dat naartoe, dat het naar antidiefstal ging en naar de elektrische fiets. Dat hadden we nooit gedacht. Maar, nee, weet je, maar als jij dan zegt antidiefstal, weet je, dan kan je zeggen, oké, dat stukje hebben wij ontwikkeld, dat gaan we verkopen aan alle andere fietsenfabrikanten in de wereld. Hè? Dat kan ook de dienst op zich worden. Ja. Is dat een onderwerp bij jullie? Of willen jullie, nee, dat kan niet, deze want fiets, het is echt één geheel. Het is niet een printplaat die je in een computer schuift. Het is één geheel. Dus het is niet dat we een fiets hebben waar we een trackertje inkopen en die tracker erin zetten. Het is één printplaat waar alles in zit. Ja, maar ik vind het wel mooi. Ik vind het ook wel fascinerend, want dat je het uitgangspunt van alles wat we hier de laatste tijd aan tafel hebben, en wij verzetten ons er wel vaak. Er is natuurlijk altijd schaalbaarheid. En dat betekent dat je eigenlijk één keer, weet je, het moet gewoon in één keer bam uitgerold kunnen worden wereldwijd. Ja, dat is met hardware anders. Dat is met hardware niet zo. Nee, en dat gaat trager. Ja. Maar het is ook wel heel mooi. Precies. Het is leuker. Het is leuk. Het is tastbaar. En het is ook wel zo. Als het dan eenmaal loopt, dan loopt het ook weer. Ik wil een appje. Ja. Je kan in één keer de wereld veroveren in 3 jaar. En 2 jaar later ben je weer weg. Sinds wij begonnen zijn. Ja, maar je hebt er, wat Emma zegt, je hebt er niet voor gekozen om deze antidiefstaltechnologie die je hebt gemaakt, white label. Nee, maar dat kan dus niet. Omdat het is één geheel. Dat betekent, alles zit op één printplaat bijvoorbeeld. Dus de verlichting, de elektromotor. Precies, en dat heeft als voordeel nu. Ja. Dat wij dat alles op één systeem. Dus als je dus in de app de fiets als gestolen meldt, dat ook meteen alles het niet meer doet. En het gaat trouwens nog verder, want het is niet alleen het product, het is ook een businessmodel. Wij verkopen de fietsen alleen direct. Dus dat betekent dat we ook van alle fietsen weten van wie ze zijn. Ja. Dus dat betekent dat we ook, als iemand dan toch terugkomt met zijn fiets, en iemand koopt een gestolen fiets en die komt bij ons, van de verlichting doet het niet meer. Dat klopt dus, want die hebben wij op afstand gedeactiveerd. Ja, dat we dan niet iemand even dat kan hosselen en weer aan de praat kan helpen, maar dat we echt kunnen zeggen, hey, dat is een gestolen fiets. Maar dat is ook een keuze, hè? Want jij zegt het even tussen neus en lippen door, we verkopen alles zelf. Jullie hebben ervoor gekozen om niet via tussenhandel te werken. Ja. Dat heeft ook nogal wat impact. Ja, dat is ook vrij radicaal. We zijn ook echt Je doet dus online verkoop, dan krijg je hem keurig thuis bezorgd en jullie hebben een store. Via eigen winkels, ja. En dat is ook het model wat je wereldwijd uitrolt. Ja. Maar het heeft mega impact. Ja, dat is echt gekke werk. En dat zijn we zeggen ook vaak. Je hebt best wel veel van Apple geleerd waarschijnlijk, of niet? Het is een deels app, maar het is ook het is wel gekke werk. We zijn iets aan het bouwen wat of heel groot wordt, of het is dood of de variolen. Ja, leg eerst even uit waarom. Die controle wat je net vertelt, snap ik. Maar je zou toch veel sneller groot kunnen worden als je gewoon via een heel groot fietsenwinkelmerk die licenties zouden geven om jullie fietsen te verkopen? Ja, dat had met een paar dingen te maken. Ten eerste vonden wij dat we dat we veel beter konden ontwikkelen als we rechtstreeks contact hadden met de klant. Want dan hoorden we direct. Je wilt ze kennen. Wilt ze kennen. We zien dus nu alle klachten en kunnen bijhouden wat de klachten zijn, zodat we het ook actief kunnen verbeteren. Dat is een hele belangrijk component. Ten tweede merkten we dat de fietsenwinkels, er zitten hele goede bij, maar ook bij die niet minder goed zijn. En dat is moeilijk controle op te houden. Want het komt er in één keer op zaterdagmiddag, staat er een keer iemand anders. En dan word je de klant niet geholpen soms op de manier waarop jij wil. Ten derde is, innovatie gaat erg moeilijk samen met het traditionele netwerk. Wij zijn elk jaar hebben we weer nieuwe dingen.
En die fietsenwinkels, ja, die zeiden, jongens, we geloven het wel. Die oude was ook goed. Oude is goed genoeg. Ja, ja. En die gezellen die doen het ook wel. Ja, maar wij willen door, we willen verder. En dat konden ze niet bijbenen. Op dat moment hebben we op een gegeven moment gekozen. Je hebt het wel geprobeerd aanvankelijk. We hebben het wel geprobeerd, ja. De eerste 3-4 jaar hebben we ook veel in normale winkels verkocht. Maar op een gegeven moment hebben we gezegd, ja, hier gaan we niet de wereld mee veranderen. En gaat het sindsdien beter? Of is het ook lastig? De verkoop stijgen hard. En het bedrijf heeft daardoor heel erg moeten groeien. Want we hebben nu ook een hele customer service afdeling. We hebben veel meer fietsenmakers in dienst. Dus het bedrijf is heel hard gegroeid. We moeten alles zelf doen. Maar de productontwikkeling gaat nu veel... De kwaliteit van de producten gaat heel erg omhoog. Omdat we alles direct in eigen huis horen van de consument. En heel erg directe klant hebben. En ja, het is... ik vind het fantastisch. Want geef even nog een indruk waar je nu staat. Je zei net al 60.000, 70.000 fietsen rijden er rond in de wereld. In Nederland ben je natuurlijk begonnen. Je zei net al New York, Parijs, Berlijn. We hebben winkels in Amsterdam, New York, Berlijn... Taipei en binnenkort Tokio. Yeah. En de rest van de wereld verkopen we dus online. Ja. Ja. Tokio binnenkort. De grote stap. Ja. Valt mee vanuit Taipei natuurlijk. Hè? Dat is vanuit Amsterdam. Maar dat is dus meer... De verantwoordelijkheid daarvoor ligt bij mijn broer in Taipei. Ja. En... Tuurlijk, ik snap dat je dat zo'n concept wereldwijd wil uitrollen, maar ik vind het altijd interessant tegen wat voor problemen je dan weer aanloopt en wat voor lessen jij daarvan geleerd hebt. Want er wordt heel vaak, weet je wel, hier aan tafel ook van ja, als je dan toch iets doet, moet je het gelijk global doen en waarom begin je dan niet gelijk in Amerika, waarom zou je het in Amsterdam doen, weet je wel, dat soort afwegingen. Yeah. Of moet je juist soms zeggen, nou, ik ben toch tevreden met een goede business in Nederland, waarom nou zo ingewikkeld? Degene die internationaal willen komen, lopen onmiddellijk tegen cultuurverschillen aan. Cultuurverschillen, dat werkt misschien wel in Nederland. Nou, ten eerste, waarom we het willen, is heel duidelijk vanwege schaalgrootte. Wij vinden het absurd dat als je nu kijkt in de wereld, elk land heeft zijn eigen fietsenmerken. En in België, wij hebben hier gezellen Sparta en Batavus. In België kent niemand dat, hebben ze weer een eigen merk. Duitsland heeft eigen merk, is versplinterd. Ik schat dat in de wereld wel 100.000 verschillende soorten fietsen worden verkocht. Dat is heel erg, hoe zeg je dat, charmant. Leuk, kleine winkeltjes. Ja. Maar dat leidt wel tot heel erg inefficiënt. En wij denken door schaalvergroting dat we uiteindelijk de fietsen... kwalitatief beter kunnen maken voor relatief minder geld. Ja, en doordat we maar één model hebben dat over heel de wereld kunnen verkopen. En daardoor gaan meer mensen fietsen. Dat is de onderliggende gedachte van ons, dat we over de wereld gaan. We hebben ook op heel de wereld is het model nagenoeg hetzelfde. In Azië is die heel iets kleiner. In Amerika houden ze niet zoveel spatborden, maar over het algemeen is die de rest van de wereld gelijk. Klopt, ja. We in Austin krijgen ook altijd fietsen zonder spatborden. Ja. We hebben heel veel geleerd, er zijn heel veel cultuurverschillen. De manier waarop ze fietsen is zo verschillend. In New York is dat helaas nog te veel zondagmiddag in het park. Toen we daar de elektrische fiets ondersteunden, dat lag in het begin. Ze snapten er helemaal niks van. Het was alsof ze zeiden, alsof je een fitness een roeimachine koopt met een elektrische motor. Zo zien ze het. Ze zien biken. Ze zien het als workout. Ja, als workout. De motor erop is absurd. En nu heel langzaam. Ja. En ondertussen waren ze alleen maar bezig met die elektrische skateboards. We hadden vorig jaar werden geïnterviewd door The Verge. En het hele team kwam op elektrisch skateboard. En hadden totaal geen oog voor de elektrische fiets. Alleen maar voor een skateboard. Terwijl ik niet weet hoe je daarmee gaat commuten. Dat dachten zij wel. Van, dan gaat over 10 jaar gaat iedereen op zijn dingen naar zijn werk. Ja. Jongens tussen de 20 en 30 misschien. Maar, en nu langzaam beginnen de eerste mensen te zien. Hey, met die elektrische fiets kan ik wel op de fiets naar mijn werk, omdat ik het verleden niet kon, want de afstand is te ver, of het is te heuvelachtig, of het is te warm, kan het nu ineens wel. En dat begint nu langzaam te gebeuren. En als dat doortrekt, dan gaan we nog iets zien wat er... dan gaan we nog echt iets meemaken. Maar goed, dat is een belangrijk cultuurverschil in Amerika. Fascinerend. Ja. In Japan is het weer... daar komen we met onze anti-diefstal aan. Het gekke is dat daar niemand zijn fiets op slot zet. Terwijl ze wel heel bang zijn, zegt onze Japanse agent, voor diefstal. Iedereen is heel bang dat het gestolen wordt. Maar zet hem dan niet vraag op je, wordt er wel eens een fiets gestolen dan? Nee, dat gebeurt nooit. Nee, ik snap, dat moet ik nog allemaal uitzoeken hoe dat dan echt zit. Ik hoor het ook maar van één kant. Maar... Hey, en wat zijn jullie ambities? Wat zei je over een paar jaar? Wij willen wereldwijd de grootste worden in stadsfietsen.
Wij denken dat de fietsenmarkt van en dan heb je het dus over een stadsfiets, daar bedoel jij mee, een fiets voor dagelijks gebruik waarmee je van je van huis naar je werk gaat. Ja, in tegenstelling tot de workoutfietsen, de racefietsen, de mannen in Lycra op zondagochtend. Exact. Ja. Nu heb je allemaal verschillende merken in elk land die alles doen. Ja. En wij geloven als het meer mensen een fiets online gaan kopen, dat er meer behoefte komt aan sterke merken. Als ik luidsprekers wil, dan koop ik gewoon, dan ga ik niet meer uit gaan zoeken, maar ik koop gewoon Sonos of Bose. Weet je dat het goed is? Want ik weet dat het goed is. Ja. Ja. En dan wil ik verder niet veel hassle. Ik ben geen hi-fi freak die 10.000 euro. Ik wil gewoon elke dag lekker muziek luisteren. Of ik wil gewoon elke dag naar mijn werk fietsen. Dan heb je dus, en dat wil je gewoon online aanklikken, en je wil dat het morgen in huis hebt. Dan heb je sterke merken voor nodig, want je wil niet. Ja. Je gaat je niet in verdiepen. Dus we denken behoefte aan een wereldwijde sterke merken, en, maar gespecialiseerd. Je krijgt niet meer merken die zeggen ik doe racefietsen, vouwfietsen, bakfietsen en stadsfietsen. Maar je krijgt, wij zeggen altijd het Brompton-model. Dus Brompton zijn die vouwfietsjes. Wat we in de software en de applicatiewereld zien, dat de niche steeds smaller wordt. Dat zie je gewoon in de producten. Exact, die hardware markt hobbelt achter die software maakt, 10 jaar achter die software maakt aan. Ja. En daar gaat het inderdaad, denk wij specifieke doelgroep, specifiek product. Ja, wij noemen dat het Brompton-model. Ja. Brompton verkoopt 1 vouwfietsje over heel de wereld. Ik heb er 1. En daardoor zijn ze de allerbeste. Ja. Hij is de allerduurste. Allerduurste, iedereen koopt maar hem. Je hebt wel de beste. En dat komt omdat zij schaalgrootte hebben en dat over heel de wereld hetzelfde vouwfietsje. Wij willen de Brompton worden van de stadsfiets. Van de gewone dagelijkse woon-werkverkeerfiets. Ja. Goed, daarmee is de vraag denk ik beantwoord die van Johan Schaap. Normaal gesproken hier aanwezig. Maar nu in Spanje met recent een kind, jij hebt recent ook een kind. Hij zegt, Taco heeft net een kind, je mag je mee feliciteren. Nou, hierbij. De vraag is dan natuurlijk of hij nu ook kinderfietsen gaat maken. Ja, nee. Maar het antwoord is nee, begrijp ik. Nee, er zijn hele goede specialisten in de wereld die maken al kinderfietsen. En die zijn daar beter in. En dat is een hele andere business. Nou, wacht maar over een jaar of 4 als het kind voor jou gaat fietsen. Dan erger jij je kapot aan wat je kunt krijgen. En dat dan zou misschien kunnen, maar dan richt ik een nieuw bedrijf op. Ja. Niet, onder een ander merk. Van Hoofdmini. Ja. Ja. Hey, superman, dankjewel. Ja, we zijn alweer door de tijd. Ja, we kunnen nog heel lang doorpraten. Ja, absoluut. Dus, maar, nou, hartstikke mooi, dankjewel. En, ja, gefeliciteerd, ik kan niet anders zeggen. Fantastisch binnen zo'n korte tijd. Weet je, ik ben mijn fiets alweer 2 keer gestolen in Amsterdam, recent. Geef nou eens wat geld uit. Nou, we hadden gisteren zo'n raar iets, hè? Hij moet eens wat geld uitgeven aan een fatsoenlijke fiets. Nee, maar ik was gisteren zo'n argument voor mij. We hadden gisteren een recorddag. We hebben 3 fietsen teruggevonden op 1 dag in Amsterdam. En bij die fiets stonden we op een gegeven moment. We wisten dus, dit was toevallig geen elektrisch, maar we via het frame nummer wisten we dat het de fiets van onze klant was. We hadden de klant aan de telefoon, die zei, ja, die is inderdaad gestolen. En toen belden we de politie en zei, ja, wat moeten we er nu mee? Komen jullie langs om door te slijpen, want we hebben onze fiets teruggevonden. En zij zeggen, nee, wij komen niet voor gestolen fietsen. Dus ik zei, oh, mag ik hem dan zelf? Het zei mijn collega Bike Hunter, zei, mag ik hem dan zelf doorslijpen? Nee, dat mag niet, bent u een overtreding. Ik zei, ja, maar hallo, ik sta hier op straat. Bij mijn fiets, dat mag ik dan toch gewoon pakken? En zij zei, nee, dat gaat dan heel erg, ja, maar degene die hem gekocht heeft, kan dat in goed vertrouwen gedaan. Ja, en dat vind ik absurd. Hoe ik ben het met je eens, maar dat is wel de wet. Dat moet echt veranderen. Dit is jouw fiets, die staat daar. En dan, wat moet je dan doen? 3 dagen wachten tot diegene terugkomt? Dat zit hartstikke scheef. Ja. Als je Dus ze kan op wet en regelgeving. Ik vind als je een fiets koopt, ben je verantwoordelijk ervoor dat die niet gestolen is. En dat is niet door gewoon tegenwoordig zeggen van ja, maar ik heb hem voor een redelijke prijs gekocht, dus mag ik ervan uitgaan dat hij niet gestolen wordt. Onzin. Je moet op dat moment dat je hem koopt, moet je het originele aankoopbewijs zien. Of moet je het frame nummer in ieder geval gecheckt hebben in de landelijke database. Maar ben jij bijvoorbeeld voor kentekenregistratie van fietsen? Nou, is er in feite al. Bij auto's, elk fiets heeft een frame nummer onder zijn elke goede fiets heeft een frame nummer. Transacties hoeven niet geregistreerd te worden. Ik vind als jij een fiets koopt zonder frame nummer, waar het frame nummer uitgeslepen is, dan moet je het sowieso al niet doen. En dat zou je ook, als dan je fiets teruggestolen wordt, dan moet je ook Dan moet je je verlies nemen. En niet zeggen, ja, dat was mijn fiets, want ik heb hem eerlijk gekocht. Maar er zat geen frame nummer in. Ja, dat is echt van een oude wet. Met een Bluetooth tracker. Dit is gewoon mijn fiets. En ik vind het interessant. Ik snap ook wel waar het vandaan komt.
Maar nu wij die fietsen terug gaan vinden en nu we Bluetooth krijgen en dat je gewoon een connectie hebt met je fiets. Ja, dat is... Ik heb wel één ding, dat bikehunten, zijn ogen gaan helemaal glimmen volgens mij. Bij jullie op kantoor wil iedereen om die fietsen terug te halen. Maar dat is een tv-format, man. Ja, dat is geweldig. Daar zijn we ook bezig. Ja, ik wil wel een keer mee. Ja. Dat is toch leuk? Ja. Ja, maar jij moet van te ver komen. Nou ja. In de toekomst lopen kinderen in plaats van die stomme Pokémon's te vangen, lopen ze gewoon door de stad met een appje op zoek naar een stomme fietsen. Dan krijg je een bonus, dan krijg je een vergoeding. Ja, als je de 10 hebt gevonden, krijg je een nieuwe fietscadeau. Ja, geweldig. Hey, super, man. Ja, dankjewel. Bedankt. Jullie bedankt voor het kijken. We danken zoals altijd Streamzilla, die ervoor zorgt dat je iedere week live kunt meekijken. Bier & Co. voor de biertjes. 2ML, het bedrijf dat ervoor zorgt dat de website altijd up and running is. En Freedom Lab, waar vandaan wij uitzenden. Volgende week, dinsdag, ben ik er niet. Stekel, jij wel, hè? Dan doe ik het in mijn eentje. Ja, dat is heel ongezellig trouwens, hoor. Heel ongezellig. Er zijn alle inkomsten ook voor jou, dat is weer het voordeel. Ja, nou, jij gaat met je dochter op tournee. Tournee naar Engeland, ik rijd een busje. Dus, ja. Ja, moet ook gebeuren. Dus het over 2 weken. Dankjewel. Ja. Dag. Hey,